Wij hier nu de meeste zinnen van Nederland, maar dat is zo bij ons. Ik de bewolking staar gewoon wat aannemen vanuit het zuiden en zuidoosten maar. En vierders, we hier natuurlijk nog altijd in die stevige wind, die koude wind uit het oosten en noordoosten maar. En dan kun je maar goed klaaien. In de zinnen en in de leiden is het dan best uit te houden. Wel, joen en vannacht. Een koude nacht, maar lichte frost, 0 tot -3 graden. En vierders opklarings, maar ik wil weer bewolking. En de wind, nou, die komt uit het oosten en noordoosten maar, is krachtig, 4,6 en het jouwt een gevoelstemperatuur van om bij de -10 graden. En hoe koud waarsprutsen, morgen wordt op een koude dag. Een dag met temperaturen om bij de 4 of de 6 graden heen. En dat is vierstens te koud voor deze tijd voor dier. De zon is erbij, er is bewolking, een krachtig ontbetiden hudde wind uit het oosten en noordoosten maar. En die hudde wind dan vooral in het watergebied, maar het viel wel flink koud aan. In de nacht ligt de frost. En dan op naar het vooruitzicht. Vrijt, droeg, zinnen, temperaturen om bij de 4 graden heen. In de nacht -2, -3. En dan sneeuwen, droeg waar, zinnen, bewolking, oedai, zo'n graden. En in de nacht nog 1 of 2 graden frost. Sneeuwen, 8 graden, temperaturen in de nacht om het vriespunt heen en weer een droege dag. En man en tiesje komen die temperaturen richting de 10 of halve graden. We met de maan, maar weer even in het waarsjen.